kokerdaai, nou dan ben ik de jongens een beetje zenuwachtig. Wil je net? Hoe lang bestaat kokerdaai? 100 jaar neer. Dat is 100 jaar in de editie. Ja, dat is de historie van Warkum. Trouwens staat heer erin. Doe je maar liedje bij en ik, nou? Als ze net ieder wel een drukje trekken, toch? Ja, want de vies staat hier te maat. Hij met meer vrede. Die komt met meer vrede. Hij is mij te hal. Ja, maar maakt het dan nou nog? En wat erin zit, zit erin. Wanneer maakt hij ervoor? Om 2 minuten. Dus hij mag de best nog eten. Steen al de Dit binnen onze horeca, hè? Ja, dit ben jeursies. Ja. En van waar stoot deze kei heeft? Die pas je wat beter in onze stal. We hebben een oude stal van de jaren 20. En daar pas je dus qua maat beter in als dat formaat kei. Ik ken geen grotere kouwengek als hem. Ik zou naar in weten dat er meer gek op is dan. En dit vind ik gewoon een hele mooie bijkomstigheid. Nou, beest een mooi maandje en er perfect op het plaatsje zetten. Dat vind ik fantastisch. Ja. Als je liefhebber bent en dan ga je met je kei voort. De meeste niks voor. Nee, hij had het nergens over hoor. Ik heb dit al zin. Nee, dat is. Elke dag gaat het erover. Ja, en hoeveel uren dat ze er naar in stutsen hebben om die beesten te krijgen weer. Dat is echt, ik vind het prachtig. Daar wordt alles voor opofferen, ja? En hoe vind je dat? Want toen ben je maar getrouwd. Nou ja, ik ben blij dat deze dag haast weer voorbij is. Dan heb ik hem een beetje weer om. Maar nee, hij geniet ervan en dat vind ik mooi. Ben je er meer, meneer? Ben je eruit? Haast. Je bent wel goed, nou? Ja, waar gaat het nou nog om? Ja, daar rennen nog een 2 en het gaat om een koppositie in deze rubriek, dus ja. Vroeger het begon het merk. Mijn hinders en mijn kaai en boom. Vroeger echt een merk. Maar dat is uitgegroeid tot veekeuring. In de rest van de jaren. Ja, na de oorlog is het eigenlijk veekeuring worden. Vakvee. Maar skieping uit, maar ja, die ben er op laatst alle bewegingen. Na de MKZ ben de kaai opgebouwd. Oké, wat weer nou de trosslag? Want in één keer wist je het. Het jaar. Ja, nee, maar ik wist het wel, maar je moet het een beetje spannend horen. Maar het jaar doet je de terugslag van deze beide kaai. Ja. Nou heb ik jet dat jouw internationaal keuringsmaster wordt binnen. Ja, dat klopt. Wat houdt dat kritiek? Nou, dat ik boeten Nederland de kaai op volgorde zetten mooi. Ben die kaai daar oorzaak je dan? Nou, net minder als in Nederland. Maar ja, destijds ben ik daarvoor vregen. Had ik er mooi naar en daar heb ik me voor gekwalificeerd. En nou ja, dat is een mooie uitdaging. En ja, zo ik eens in Holland hoe het daar aan taak gaat. Dan zie je een hele grote meisje. Maar mijn koring en helpen, dat is het beste. Wat nou jong? Kijk, ik houd rond. Hier er hem samen eens skiën en een skieter. Ja, dat kerst we net voorkomen nou. En dan dan gaan heel wat pakjes babydoekjes eromheen en zo, maar hij is een skiën. Maar dan steest er aan de kant en dan wil hij net vooruit. Nee, ze hebben wel karakter, ja? Ze hebben wel karakter, jawel. Zit je zelf aan het op te Fred? Nou, hij kan hem aardig rustig horen, maar... Als er in de ring zit, dan kan je niks meer doen. Maar hoe zit je aan de kant? Wat nuchterder. Ik wil alleen nog leuke foto's maken, vooral.